Hallo. Hoi. Zo, kom binnen. Kan ik je iets te drinken schenken? Graag. Weet je, om je de waarheid te zeggen, ik was nogal verbaasd dat jij zo geschokt op Nico's telefoontje reageerde. Oh ja? Ja, ik weet dat die bot uit de hoek kan komen, maar zoals ik jou ken heb je daar nooit veel van aangetrokken. Ja, dat is het ook niet. Ik heb al vaker geweigerd iets te doen wat Nico wilde. Wat is het dan wel? Nou, ik realiseerde me ineens hoe ver ik mijn grenzen heb verlegd. Dat ik het eigenlijk doodgewoon vind dat Nico zoiets van me durft te vragen. Alsof het er allemaal bij hoort, bij het zaken doen. Ik val van de ene verbazing in de andere. Proost. Ja, maar het is gek hoor, als je ineens ontdekt dat je niet de onderkoelde figuur bent waarvoor je jezelf altijd gehouden hebt. En wat mag deze verandering wel teweeg gebracht hebben? Dat moet jou toch zijn opgevallen, Daniel? Ligt zo voor de hand. Ik ben verliefd. Op jou.